Goeiedag. Goedemiddag. Omroep Friesland van de Heer binnen wij. Oké. En de vraag is dan, wat hing er bij jou boven de bank? Boven de bank. Ja. Daar hing het een schilderijtje. Aha. Mooi die even zien. Nou ja, maar wel eens, ja, maar kom er maar even in, ja? Hartstikke idee. Nou ja, hier ben ik. Nou ja, een schilderij, het is een rutje, maar... Oh ja, het is net echt een schilderij, nee. Nee, maar ik ga ook al een egelhoeske. Wil je die ook zien? Een egelhoeske? Ja. Ja, graag. Een stiekelbar. Kom maar verder, ja. Daar zit het eruit. Juist hem. Ja, En zit er een egel in? daar zit jongens altijd een egel in. Jongens. Dit is mijn stiekelbar. Juist hem. Zo, hier is het voer. Zo, dat is het skaaltje. Ja. Dit is het egelbakje. Dit is het wat ik krijg. Zet. Ja. En die stop ik er hierin. Zo. Zo stop ik die erin. En dan komen ze, jong. Dat vind je zo lekker. Dat vind ze heerlijk. Hier krijgen ze voeding mee, hè. Dus krijgen ze een dikke vacht. En dan gaan ze de wintersleep in. En wat vind je nou zo mooi als stiekelbarigen? Ja, ik vind het, die beestjes vind ik zo mooi. Ik ga een egeldekbed. Ha, kijk. Een egeldekbed. Ja, kijk. Daar sliep je onder. Ja, daar sliep ik onder. Mooi die ik zien. Jazeker, maar Ja. wel eens, ja. Hartstikke idee. Zo hé. Dacht ik, hè? Ja. Dit is de egeldekbed. Machtig. Ja. Plus de kisten. Ja, dat zit er ook bij natuurlijk. Dus en hier sliep je wat allerlekkerste onder. Hier sliep ik het allerlekkerst onder. Ja. Ja.